Studiereis naar Leuven. We stappen met de klas van de bus. Iedereen is nieuwsgierig. We wandelen door het centrum van Leuven. We zien het prachtige stadhuis. Overal zijn er gezellige terrasjes. We volgen onze gids. We gaan naar de Universiteit van Leuven. In de bibliotheek kijken we omhoog. Zoveel boeken, joh! 'S Middags eten we samen op een plein. We lachen en hebben echt pret. We eten lekkere broodjes en maken selfies. Daarna zoeken we in kleine groepjes naar opdrachten in de stad. Iedereen werkt samen. We moeten boekenwinkels zoeken. In de namiddag bezoeken we een museum. We leren hoe Leuven vroeger was. De dag eindigt op de grote markt. De zon gaat onder. We zijn moe, maar tevreden. Wat is Leuven een mooie stad. Onze studiereis naar Leuven is een groot succes.